Ach jee, dit in het Koninkrijk der Nederlanden en wel het Caribische deel. 70% van de bevolking leeft onder de armoedegrens. Nou, Van Knuffelen, volgens mij vergis jij je schromelijk. Klopt, Kuppie. Ik als minister van Financiën kan je verzekeren dat dat niet zo is. Ik kan het weten. Ik maak namelijk deel uit van het volk. Kijk maar naar mijn steeds vetter wordende buik. Ik ben begonnen als slanke jongeling en moet je mij nu eens zien. Het ontbreekt ons werkelijk aan niets. Overvloed is wat er heerst bij ons. Ah, wat een wijsheid, heren. Overvloed ten koste en ten overstaan van die 70%?